Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. En ook dit keer weer vanuit zaal 7, Hotel Asteria, ontvang ik hier aan deze tafel een aantal ondernemers die komen vertellen wat hen bezighoudt. En de eerste gast hier aan tafel is Paul Fransen. Ja, Paul Fransen is van de Schouwburg in Venray. Schouwburg heeft net een uitgebreide verbouwing achter de rug. De Schouwburg bestaat 50 jaar en binnenkort wordt het nieuwe theaterprogramma gepresenteerd. Welkom Paul. En dat mag best een applaus vanaf, dames en heren. Ja, Paul, de Schouwburg is verbouwd. Het resultaat, dat hebben we denk ik allemaal al gezien. Maar wat betekent het nu voor de bezoekers, voor de gebruikers? Wat zijn de grote veranderingen? Vertel er eens over. Nou, de belangrijkste verandering is eigenlijk wel dat we een tweede zaal toegevoegd hebben aan de Schouwburg. En we hebben de Schouwburg op kunnen splitsen in 5 verschillende ruimtes, waardoor het gebouw op een hele andere manier geëxploiteerd kan worden. Ja, 5 verschillende ruimtes, dan bedoel je de 2 theaterzalen? Ja, 2 theaterzalen. De foyers kunnen nu separaat gebruikt worden en we hebben nog een vergaderlokaal waar mensen gebruik van kunnen maken. Oh, een vergaderlokaal. En wie mag daar gebruik van maken? Iedereen die wil mag daar gebruik van maken, gratis. Hè? Het is uw Schouwburg, jullie Schouwburg. Oh, dus mensen kunnen contact opnemen als ze een leuke vergaderlocatie zoeken. Nou, ja, dat is zeker. mooi. Bij aanvang van die verbouwing heb jij aangegeven dat dit zou gaan lukken met de gevraagde middelen van de provincie en de gemeente. Is dat ook gelukt? Ja, dat is gelukt, want anders zou ik er niet aan tafel durven zitten. We hadden inderdaad 2,6 miljoen van de provincie en we hadden 1,6 miljoen van de gemeente. En we hadden door het onderhoud op te schorten, hebben we een eigen vermogen op kunnen bouwen. En met dat geld allemaal samen hebben we de verbouwing kunnen realiseren. In de totaliteit zijn we op 6,3 miljoen uitgekomen en daar hebben we alles van gedaan. Daarbij moet ik wel zeggen dat er een aantal zaken in de verbouwing hebben gezeten waardoor in een onderhoud, wat onderhouden had moeten worden al, zoals de toneeltoren, de trommels daarvan, de kabels daarvan, de trekkerwand is vervangen. Nou, dan heb je het over een bedrag van €500.000. De orkestbak, de spindels van de orkestbak, dus dat die omhoog naar beneden kan, die zijn vervangen. Dat is ook een kleine ton. Dus er zit al, ik noem zo al, 6 ton aan 2 grote posten die eigenlijk al lang vervangen hadden moeten worden, die we nu in de verbouwing mee hebben gepakt. Die hebben we er nu meegenomen. En die verbouwing zelf, is dat helemaal volgens plan verlopen? Waren er grote tegenvallers wellicht of meevallers? Nee, het is goed, het is via plan wel goed op schema geweest allemaal. Het heeft lekker gelopen. We hebben het gebouw in 2 fases opgeleverd. Op 23 december is de benedenverdieping opgeleverd. Dan hebben we oud opnieuw al gevierd op de benedenverdieping. Mm-hmm. Op 3 februari is de bovenverdieping opgeleverd. Daarbij was het totale gebouw opgeleverd. Mm-hmm. Toen vielen we meteen in de carnaval, de Valslovend en de voorstellingen begonnen meteen te draaien. Dus we hebben een aantal zaken, dus de finishing touch en de puntjes op de i, die gaan we zetten op het moment dat het seizoen in rust is. In juli, augustus is de Schouwburg gesloten, dat we zeggen de theaterzaal. Ja. En dan kunnen we de puntjes op de i gaan zetten. Want welke puntjes heb je het dan over? Waar zitten die kinderziektes, om ze maar even zo te noemen? Het sowieso het afmaken van een aantal ruimtes. Kleedkamers zijn nog niet helemaal in orde. We moeten nog een aantal douches plaatsen die we niet meer hebben kunnen plaatsen omdat we in bedrijf waren. Als je het hebt over kinderziektes, hebben we de zichtlijnen in bepaalde rijen in de zaal valt nog wat te verbeteren. Ja. En met zichtlijnen bedoel je dat het publiek de voorstelling helemaal goed kan volgen? Ja, met name de ene laatste 3 rijen, daar zijn de zichtlijnen nog niet goed, vinden we, of krijgen we terug van gasten. Dus we gaan daar wat spelen met de stoelen, een rijtje verzetten of laten verspringen, zodat die zichtlijnen beter worden. Klimaatbeheersing is nog een spannende. Dat heeft ook mee te maken met het feit dat we ook het gebouw qua klimaat in moeten regelen. Op het moment dat vanuit de grote zaal zeg maar 600 bezoekers voor een soort afterparty naar de kleine zaal komen, ja, dan is die ruimte nu al verwarmd zeg maar. Dan zouden we in de toekomst wat terug kunnen koelen om te zorgen dat die niet te warm wordt. Okay. Zo dat soort kleine dingen nog. Maar dat gaat vanaf volgend seizoen dus helemaal top verlopen. Ja, dat is de bedoeling. Ja, even waar ik het met jou ook wel over wil hebben is, want jij wil dat gebouw, die Schouwburg, op een bepaalde manier gaan exploiteren. Wat jij hoog in het vaandel hebt is het cultureel ondernemerschap. Kun je ons daar nog eens
en meenemen in dat verhaal? Ja, kijk, de theaterwereld is behoorlijk in beweging. Dat we zeggen dat met name de overheid een terugtrekkende beweging maakt. Je moet weten, wij in 2012 tot 2016, 17, 18 totaal 19% gekort zijn op de subsidie. We hebben nu 8,5 ton subsidie, maar van 7,5 ton netto, omdat we een ton weer terug moeten betalen aan de gemeente voor de erfpacht, voor de grond waarop het gebouw staat. Dat betekent dat we eigenlijk van 2012 tot 16, 17, 18 gewoon nog 3 keer 3% gekost, 90% totaal. Dat is een €152.000 waarin we gekort zijn. En dat maakt dat je kan dan 2 dingen doen. Je kan een afwachtende houding aannemen en elk jaar naar de gemeenteraad gaan en zeggen van, oh god, wat is het u waard dat we nog een schouwburg hebben in Venray. Maar je kan natuurlijk ook op zoek gaan naar een nieuw exploitatiemodel en andere bronnen van inkomsten, bedrijven koppelen aan je schouwburg en om op die manier in een nieuw exploitatiemodel zeg maar, te zorgen dat je minder afhankelijk wordt van de hoofdsubsidiënt. En voor dat laatste hebben we eigenlijk gekozen. En hoe doe je dat dan? Heb je daar een mooi praktijkvoorbeeld van, een concreet voorbeeld? Nou ja, kijk, het belangrijkste is een van de belangrijke dingen zijn dat we de horeca nu in eigen beheer hebben. Dat we zeggen de horeca wordt al 17 jaar lang verhuurd aan een externe partij. In 2012 hebben we de horeca in eigen beheer genomen. Het is van groot belang, niet alleen qua inkomsten, maar ook om in een totaalproduct, zeg maar, om het Eftelinggevoel te kunnen creëren. De horeca maakt daar een belangrijk onderdeel van uit. Ja. En dat is ontzettend belangrijk voor het exploitatiemodel, waarbij je in een breed perspectief, zeg maar, mensen te gast kunt ontvangen. Ja. Kijk, mensen kunnen in een straal van 50 kilometer kunnen ze op 15 plekken Joep van Dijk zien. Vroeger kwam het circus naar de stad en iedereen trok naar het circus en nu zijn we mobiel. Ja. We gaan naar Soldaat van Oranje, we gaan naar Hij gelooft in mij, naar Warhorse, €11 heb je retourtje Venlo. Je loopt over de parade en je zit in de Maaspoort. Ja. Dus je moet nadenken, waarom willen mensen naar de Schouwburg van Venray toe? En waarin zit volgens jou dan dat Eftelinggevoel, of misschien beter gezegd het Theater Venray gevoel? Nou, in een stuk inrichting natuurlijk, een huiselijke sfeer die je creëert. Maar daarbij ook in de totale beleving. Op het moment dat je te lang bij de garderobe moet wachten, je komt te laat in de zaal. Je wordt tot groot leedvermaak van de rest van het publiek door Joep van Dijk afgezeikt omdat je te laat bent. Vervolgens kom je in de pauze, krijg je een kopje koffie en aan de ene helft verbrand je je keel omdat je te laat hebt gehad. De andere helft moet je laten staan omdat de gong alweer gegaan is. Nou, dan heb je op het einde geen leuke avond gehad. Dus er is veel meer dan alleen theater, omdat die kun je gewoon op heel veel plekken zien. Maar hoe pak jij dat dan aan dat dat allemaal goed verloopt? Nou, doordat je bijvoorbeeld de horeca zelf hebt en dat je daarin kunt sturen en kunt zorgen dat je in je gastheerschap en in je serviceproducten het maximale uit de organisatie haalt. Kijk, en doordat we de horeca in eigen beheer hebben genomen, dat heeft ook geleid tot voordelen bijvoorbeeld voor de verenigingen. Want de verenigingen daardoor hebben we de tarieven kunnen halveren in de zaal. Dus de huurtarieven hebben we kunnen halveren. En de verenigingen kunnen door een stuk zelfwerkzaamheid, achter de bar, de garderobe of bij de kaartcontrole kunnen ze 10% van de horeca terugverdienen, waardoor ze ook de huurprijzen weer reduceren. Ja. Even een overstap naar het nieuwe seizoen, want komende maandag wordt het nieuwe theaterseizoen weer gepresenteerd. Voor de mensen die daarbij willen zijn, kan dat nog? Nee, het is helaas uitverkocht. Dat we zeggen, alle kaarten zijn vergeven voor die avond. Dat doet ons goed, want dat betekent dat de belangstelling voor de Schouwburg ook groeiende is. Dat is gewoon prettig om te zien. Ja. Nou goed, en wat dat nieuwe programma is, dan moeten de mensen nog maar eventjes afwachten en bekijk de folder die binnenkort op de mat valt. Ja. Laatste vraag, 50-jarig jubileum. Hoera, hoera. Wordt dat nog gevierd? Ja, we bestaan het jaar 50 jaar. Dat we zeggen dat het 50 jaar geleden is dat koningin Juliana de Schouwburg geopend heeft. Dat vieren we op 24 juni. Dan bieden we de gemeenschap een cadeau aan, waarbij op het Schouwburgplein Frans Bauer komt zingen met orkest. De toegang is gratis. En afloop een prachtige vuurwerkshow. En in de aftrap hebben we een hoop muzikanten van eigen bodem nog staan.
En natuurlijk na afloop om 1 uur als de muziek buiten uitgaat, gaan we binnen gezellig in een afterparty. Nou. Gewoon nog even verder kunnen. Nou, dat belooft een mooi jubileumfeest te worden. Ja, absoluut. Goed zo. Mag ik jou heel hartelijk bedanken Ja, dan mag je en natuurlijk een fantastisch nieuw seizoen wensen. Dankjewel, Paul. Merci.